Hier bij het kindcentrum van Kolm stier zo'n maaien een Rijnbogenbankje. Stier, want het blijkt nou in de opslag van de gemeentewerf van Noord-Eerst-Friesland. De Nederlandse Volksunie kondigde Aaron Toonsje een demonstratie in Kolm aan. Toen we de Toonsje kwamen om ik naar die demonstratie te zien, bleek dat het bankje voort weer. En het bankje wie plaatst achter de Van der Bijhal op een achterhoudplak. En het bankje wie dus voorthellen terug in, terug waar weten wij net. En nadat wij het vond hebben, het gemeentewerk het mooi om en Charles het even nooit. Het bankje is dit hier al meerdere keren bekladden met bibelteksten. Van Zimmer waart in Kolm, troch 3FM en Human een pride organiseren als reactie. En deze keer kwam de NVU naar het dorp om te protesteren. Pro-Zwarte Piet en tjen de Rijnbogengemeenschap. Gewoon Kolmers wien net blierd met de demonstratie, dicht bij een squallen. Er binnen zelfs omstanders die spreken van een agressieve sfeer. Nee, wat wij zien hebben van oude afstand is dat er demonstreerd was, dat er band was, dat op een gegeven moment de band ik ben in de squallen ging binnen. En dat wie het en toen weet ik wat gebeurd. Je moet een demonstratie net begrenzen. Dat moet je alleen maar om 3 redenen doen. Op basis van artikel 9 van de wet openbare manifestaties. En dat betekent als het gaat om de veiligheid van het verkeer, de volkszoens of de openbare water. Nou, dat wie hier al net onder water, joh. Het is inderdaad, is dat plak nog zo handig, maar als die mensen daar demonstreren willen, dan moeten wij als oerhiet die demonstratie direct faciliteren. En het Rijnbogenbankje, dat wordt in kwarten vandalismeproef waarom pleetst. Nou, we hebben even naar de gemeentewerf verplaatst om het nog even naar te zien. En nou, wanneer daar een geschikt tijdstip is, zal het weer omplaatst worden. Zal dat voor nij was? Of ben je benauwd dat er dan misschien een naïe stunt mee uithellen? Nou ja, het wordt altijd vanzelf wel een keer oud en nij. Dus of we er nou voor of de naast deel zetten, dat maakt het net voldoet. Maar het hing het even af van de agenda van onze mensen van gemeentewerken, hoe snel als dat kan.